Een grutte skokwiert van Leo de Reus doet er eindverliende weken van bed kwam en constateerde dat zijn viever in een ravage verloren wie. Honderden euro's hier betalen van zijn verzameling kooikarpers. Een grut part van de Japanse siervisken is nou deer. Ik zie klinkklare frituurvet op vijver drijven en allemaal dode vissen. Ik heb nog wat kunnen redden, maar niet veel meer. Dus ik ben nu 14 vissen kwijt. Het is echt gewoon klinkklaar frituurvet. Dus dan zeg ik, het is gewoon klinkklaar frituurvet. Dus als je dat schudt, dan zie je dat het allemaal... Het zijn echt alle dat het begint te klonteren. Het zocht er naar uit dat het frituurvet met opzet in een viever gegooid is. Nevens de Reus binnen nog 2 vievers in wat worden ek versmargen. Voor de politie is het ontnota een grut rietsel, waar het frituurvet in de vievers dumpt had. Ik kan me net voorstellen dat mensen dit überhaupt doen. Kooikarpers zijn siervisken die je in een viever hebben in de tuin, waar je van geniet, waar net één lijst van had. En waarom het mensen dit doen, ja, dat is voor u zeker onbegrijpelijk. Ja, iemand die afgunst heeft voor beesten. Ik kan het niet anders omschrijven. Als ik degene te pakken krijg, ja, ik weet niet wat ik doe. Misschien ook wel helemaal door het lint gaan. Als u zulke dure vissen in uw voortuin heeft, heeft u nooit gedacht van hé, ik loop een risico? Sorry, ik woon hier al 20 jaar en in die 20 jaar is er nog nooit wat gebeurd. De Reus had onjef te dienen en is van doel camera's te plaatsen bij zijn viever. De skeer rint in naar duizenden euro's.